14 dagen na haar uitvaart dacht ik van, ik wil daar toch nog even naartoe. Ook, er was een ongelooflijk aardige mevrouw van de koffie en thee, die blijkbaar tegen de regels in ook altijd voor mij een kopje koffie en thee klaarzette. Maar dat was altijd net op het moment dat wij gingen wandelen. En dan zetten ze altijd keurig alles klaar. Ik denk van, nou, ik wil toch nog even naar die mevrouw even zeggen. Dat ik het altijd heel erg gewaardeerd heb, dat ze altijd zo aardig was om thee en koffie neer te zetten. En toen zag ik stom toevallig de locatiemanager lopen. Dus ik zei tegen haar van, mag ik eventjes een beetje van uw tijd, want ik... Ja, ze zegt, ik ken u wel, u kan bij mevrouw Nijssen. Ja. Ik zeg maar, wat ik toch wel heel erg jammer heb gevonden, is dat er... bij de uitvaart niemand van u aanwezig was. Toen zegt ze, nee, dat doen we niet, want het was buiten het dorp. En dat zijn de regels. Ja, het probleem is toch dat iedereen zich gaat verschuilen achter, ja, maar daar ga ik niet over. Of ja, dat is de locatiemanager. En de locatiemanager zegt van, ja, maar daar ga ik niet over. Dat is het beleid van onze zorggroep. En ja, dat kan ik maar zomaar niet veranderen. En ja, daar heb ik toch altijd heel veel moeite mee gehad. Dat het zo gemakkelijk is om te zeggen van ja, zo doen wij dat nu eenmaal.